we beginnen met de muziek te zetten. En daar wordt door mevrouw Terpstra, de heer Brummel, mevrouw Elzita en mevrouw Nachtegaal.
Twente-merries. We hebben één Twente-keur, is nummer 56. En Twente met voldoende langgelijndheid, ook voldoende jeugduitstraling die iets meer lengte in de hals mag hebben. Wel een goede bovenlijn, iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van voldoende kwaliteit, is wel iets gehoekt in het achterbeen. In stap laat hij een ruime stap zien die iets actiever door mag stappen. In draf maakt hij voldoende ruimte, ook voldoende in het achterbeengebruik. Zou ook het achterbeen iets sneller onder de massa mogen plaatsen. Wel voldoende lichaamsgebruik in draf. De Twente krijgt een tweede premie. De 2-year-old mare gets a second premium. Ja, dat was de Twente-rubriek. 4 naar buiten zorg. Noorderwegen geweest. Geprimeerd met een tweede premie. Eigenaren gefeliciteerd. En dan gaan we door in baan 3 met rubriek 5. Premiekeurig 4 jaar en ouder zullen boekmerries voor opname stamboek eventueel sterverklaring. De nummer 57, 58 en 59. Ja, en we zijn inmiddels al wat verlaten, dus we gaan gewoon door. Ook als zijn de paarden niet aanwezig, dan gaan we alleen maar met de nummer 57 en 58 gaan we rondstappen. Als nummer 59 aanwezig is, dan willen we graag zo snel mogelijk deze kant op, dan kan die straks gewoon in de rubriek worden. Hij is er al. Zo mooi. Top dat ook mee.
dan staat nu opgesteld in baan 3 nummer 57, Doutzen van het Wiske. En Fabeke Feitse van de boer uit Oostzaan. En dan wil ik even uw aandacht vestigen op het boek van de heer Jan Rijtsma. U allen wel bekend, jarenlang voorzitter geweest van deze volksvereniging. En voor iedereen die van paarden houdt en graag met ze wil werken. Hij heeft dit boek geschreven naar aanleiding van zijn voorliefde voor het Friese paard. En alleen vandaag op de Bokdag is het boek te koop van 24 voor 20 euro. Dus als u hem nu koopt, hebt u eerst de 4 euro weer op zak.
Rubriek 5, de premiekeuring 4 jaar en oudere Veulenboekmerries, is een 14-jarige merrie die voldoende ras heeft, iets edeler in het hoofd kan, maar wel voldoende verticaal in de hals. Ook beschikt over veel behang, vooral aan het beenwerk. Is in de bovenlijn erg gezonken, ook voor zijn leeftijd zou die toch in de bovenlijn iets duurzamer mogen zijn. Er zit wel voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk zou iets meer kwaliteit mogen hebben, is ook iets hol in het voorbeen. De stap is kort, maar wel voldoende taktmatig, mist daarbij ook de kracht. Is voor in de bewegingsafloop iets toontredend. In de draf draaft deze merrie erg op de voorhand, zou ik iets meer tact mogen tonen. We nemen deze merrie vandaag op in het stamboek zonder premie. The result of number 57 is accepted in the startbook without a premium. We gaan in baan 3 verder met nummer 58, Pamis. Dat is een Dries uit een Lammermoeder. Een eigendom van Frisk uit Oud-Niedorp.
result of number 58. She's not accepted in the stud book because the quality of the legwork. En er staat in baan die nu opgesteld. Grietje van de Veluwe, nummer 59. En Alwin Jerke, eigendom van El van der Burg uit Sterberhorn. Voor de 3-6 wachten we in de vooropstelling op nummer 61 en 65.
uitslag van 59, een 5-jarige Mary die voldoende jeugdige uitstraling heeft. Iets gerekt in het middenstuk, voldoende lang gelijnd, ook iets naar voren gebouwd. Met wel voldoende lengte in het voorbeen. Mary met een hele sterke bovenlijn. Zou iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is van goede kwaliteit. In de draf maakt hij voldoende ruimte in de pas. Zou iets meer lichaamsgebruik mogen tonen. In de stappen daarentegen mist hij soms iets de tact. Is iets kort lang. Is wel correct in zijn voorbeenafloop. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek zonder premie. The result of number 59. It's a 5-year-old mare. She's accepted in the stud book without a premium. Ja, dat was een winning 5. 2 stamboek en 1 niet opgenomen. Gaan we verder met de rubriek 6a. De rubriek 6a, de 3-jarige vullenboekmerries voor opnamestamboek en de sterrenverklaring. En dat zijn de nummer 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66 blijft afwezig. Bij deze 2-jarigen is het bedoeling dat de hele groep binnenkomt. Dan gaan we eerst 2 rondjes rondstappen. Ja, dan gaan we in stappenloopvolgorde 2 rondjes stappen. Daarna stellen we de eerste op en gaan we ze individueel beoordelen. En dan hebben we intussen de eerste premie bij de merrieveulen. Dat is nummer 32, Iepke en Jurke Rijnberg. Zoon van de heer Breuren uit Zwanenburg.
Oh, dan moet je midden in het Die kijken naar nummer 60, Nijntje van de Veluwe. En Jouwek is Jouke. Fokker, de heer Fokker Uitziel. Eigenaar mevrouw Hakkesteegboot uit Brandwijk.
volgt hier de uitslag van nummer 60. Een grootramige merrie die voldoende jeugduitstraling heeft. Ook een hele langgelijnde merrie die correct gebouwd is. Met een lichte hoofd-halsaansluiting, veel lengte in de hals, goede bovenlijn. Ook veel lengte in het kruis. Is verder correct gebouwd. Het beenwerk is droog. In stappen laat hij een voldoende ruime stap zien met voldoende takt, maar zou iets krachtiger mogen doorstappen. Maar deze merrie is in de voorbeenafloop linksvoor erg Frans. Het is eigenlijk te afwijkend. En in de draf zien we een draf die de regelmaat mist en ook de kracht nog mist. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. Number 60 is accepted in the startbook without a premium. En dan gaan we verder met nummer 61, Nanneke Udegrachten en Tjebbe in Noordert. Fokkeneigenaar de heer Schothuis uit Soest. Dat is het gaspedaal, denk ik. Hoe zit die niet? Dat is de hier, daar. Dat is de rem. Dat is de rem. En aan de andere kant zit de kop.
Nummer 61 zien we straks weer terug. Gaan we nu verder met nummer 62, Minke Xara van Wijnen, Julius Ibrent. Eigenaar mevrouw van Wijnen uit Nieuw-Vennep. Ik weet niet of er iemand aangesteld is om af en toe even de mest uit de bak te halen. Maar dit soort plaatje veel mooier dan dat een beetje schoon blijft.
En op nummer 62 zien we straks weer even terug. Dan gaan we verder met nummer 63. Naomi. Vader Marcus uit een Andries moeder. Fokker, die tuinschuit Noordwijk. Eigenaar KC Bakker uit Putten. Ja, we zijn vanmorgen goed begonnen bij de veulenbanen. Er was voldoende aangevoerd. Nu staat er slechts nog 1 veulen klaar, dus we willen graag dat u met uw veulens naar de veulenbanen komt. Baan 1 de heksveulens, baan 2 de merrieveulens. Dus kom alsjeblieft met spoed naar de baan toe.
Ja, en op nummer 63 zien we terug. Gaan we met nummer 64. Novanna van Arendsburg. Hun naam is Olof. Eigendom de heer R. de Koning uit Beemster. Ja, ik heb nou even al iets anders afgesteld. En wat rijden is het lijkt me nog het was natuurlijk gedeeltelijk de wind. Wij zetten het aan zo en dan doet hij zo naar het en dat lijkt hier altijd. Het lijkt niet te waaien, maar het lijkt hier altijd. Hij is laat wind altijd. En dan willen we graag naar de voorbestelling. De deelnemers aan de rubriek 6b. Op Predikeur een 3-jarige veulenboekmerk. En het is de nummer 67 tot en met 72. En in die rubriek blijven aanwezig de nummer 71 en 73. Dus komt dus graag naar de vooropstelling, de rubriek 6b. Ja, deelnemers Mary Peulens, komt u alsjeblieft direct naar baan 2. Er is geen aanvoer meer en we hebben ze nog lang niet allemaal gehad. En we willen toch eigenlijk wel voor 12 uur de Peulens erdoor hebben. Want ik weet niet of u de weerbericht heeft gezien, maar tegen 12 uur moeten we toch zien dat we de meesten er wel doorgehad hebben. Dus komt u alsjeblieft met spoed naar de vooropstelling. Dan kunnen we doorgaan in baan 2 en ook in baan 1, want daar is de aanvoer ook nog maar minimaal.
straks weer even terug. Nou, we verder met nummer 65, Oudje S. Rommers Keer Onne. Fokkereigenaar Keestaart uit Rijnsburg. En dat is dan ook de laatste van deze groep. Daarna gaan we met deze groep weer rondstappen en daarna verder met de volgende rubriek en die willen we graag naar de vooropstelling. Rubriek 6b, de nummer 67 tot en met 72. En in deze rubriek blijft nummer 66 afwezig. Ja, in de baan van de Mary Polen staat de jury onderhand al een kwartier te kijken. Maar kan niet de bedoeling zijn, Mary Polens, komt u met spoed naar de baan toe. Mary Polens, baan 2, Mary Polens, baan 2, Mary Polens, baan 2. Ja, deze nummer 65 is de laatste van deze rubriek. Hierna gaan we rondstappen. En ik wil echt niet vervelend doen, maar in ring 2 hebben we nog steeds geen merriebeulers. Als er geen merriebeulers meer zijn, dan kunnen we de baan ook gaan sluiten. Ik kan me dat bijna niet voorstellen, maar we gaan aan die kant op. Als dat nog 10 minuten zo duurt, dan zullen we daar overwegen.
Ja, misschien dat de procedure niet helemaal bekend is. Maar bij de geulenkeuring is het zo, als u met uw geulen bij de katbaar komt, dan meldt u zich aan bij de ringmeester. En dan kunt u gewoon op volgorde van aanmelden uw paard of uw geulen laten keuren. Dus u hoeft niet te wachten tot het nummer aan de beurt is. Kom gerust naar de baan. Als de baan vrij is, wordt u in de baan gelaten. De uitslag van nummer 65, een 3-jarige merrie, die komt voor opname in het stamboek. Een grootramige merrie met een goede rasuitstraling. Komt mede door de verticale hals waar veel kap op zit. Merrie waar een goede schouderinligging in ligt. Zou in de bovenlijn iets sterker mogen zijn. Zou ook iets meer lengte in het kruis mogen hebben. Het beenwerk is voldoende droog, maar is iets ongelijk in de hoeven voor. In draf maakt deze merrie voldoende ruimte, ook met een voldoende krachtig achterbeen. Zou iets meer oprichting mogen tonen. De stap daarentegen is erg kort, mist zo nu en dan ook de tact. Is in de bewegingsafloop voor erg toontredend. We gaan deze merrie vandaag opnemen in het stamboek zonder premie. Number 65 is accepted in the startbook without a premium. En dan krijgen we de paarden voor de 3-6 weer terug in de baan in de voorlopige kwaliteitsvolgorde 61, 62, 63, 64. Zo staan jullie ook in het boekje, dus kom maar deze kant op. Ja, en het is dan terwijl je drukt op het knopje en we gaan weer hetzelfde verhaal nog een keer zeggen. De deelnemers voor de brief B, de nummer 67 tot en met 72. Komt u alsjeblieft naar de woordopstelling. De nummer 67 tot en met 72.
En het wil toch niet heel... Helemaal. Uitslag van de eerste rubriek, driejarige Veulenboekmerries voor opname. 4 paarden terug voor primering. Op de vierde plek nummer 64. Een merrie die iets rijker in het rastype mag, ook iets edeler in het hoofd mag zijn. Is iets zwaar in de hoofd-halsaansluiting. Heeft voldoende lengte in de hals. Heeft een royale schouder met een goede bovenlijn. Ook voldoende lengte in het kruis. Het kruis is wel iets hellend. Merrie beschikt over een fijn en droog beenwerk. Is wel iets week gekoot. Ook iets ongelijk in de stand van de koten voor. In de stap is hij kort, mist zo nu en dan de takt. Merrie die zich in draf wel weer heel erg opwaardeert. Merrie met een lichtvoetige draf, ook veel buiging in het achterbeen. En mede vanwege deze goede draf wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan als derde geplaatste nummer 63. Een hele grootramige merrie met een edel hoofd. Merrie is iets naar voren gebouwd, heeft voldoende lengte in de hals, heeft ook een voldoende verticale hals, wel voldoende lengte ook in de schouder. Merrie zou in de bovenlijn wat geslotener mogen zijn, met name op het ruggedeelte. Het beenwerk is van goede kwaliteit, is wel iets onderstandig in het voorbeen. In de stap is hij iets kort, zou meer buiging in het spronggewicht mogen tonen, ook meer lichaamsgebruik mogen laten zien in de stap. In draf laat hij een voldoende opwaartse draf zien met een heel ruim wegzettend voorbeen, maar zou het achterbeen iets meer en directer onder de massa mogen plaatsen. Ook deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een derde premie. Dan als tweede geplaatst in deze rubriek nummer 62. Een merrie die iets jeugdiger in zijn uitstraling mag zijn. Wel een merrie met een goed rastype. Voldoende lengte in de hals, ook een voldoende verticale hals. Merrie die nog iets neerwaarts gebouwd is, ook iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Is een merrie met een goede bovenlijn, ook een merrie met voldoende lengte in het kruis. Beschikt over hard en droog beenwerk met hele royale hoeven. In de stap laat ze voldoende ruimte zien, is ook correct in de voorbeenafloop in stap. In de draf maakt ze voldoende ruimte, ook voldoende buiging in het achterbeen. Loopt nog iets in een hoger ritme, maar wel met voldoende ruimte en buiging. Deze merrie wordt vandaag opgenomen en sterverklaard met een tweede premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 61. Een merrie met een hele luxe rasuitstraling. Ook nog een hele jeugdige merrie die horizontaal gebouwd is. Wel iets gerekt is in de bouw. Met voldoende lengte in de hals. Ook een goede schouderligging. Met een correcte bovenlijn. Is iets onderstandig in het beenwerk. Maar beschikt over hard en droog beenwerk. Is iets gehoekt in het achterbeen. Zou iets royaler ook in de hoeven mogen zijn. De stap is voldoende taktmatig, is iets Frans in de bewegingsafloop voor. Merrie laat een hele lichtvoetige en goede draf zien met een goed achterbeengebruik. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek en sterverklaard met een tweede premie. Voor een eerste premie zou ze iets overtuigender mogen zijn in de stap. Eigenaar gefeliciteerd met het resultaat van deze rubriek.
results of category number 6A. Number 60 is accepted in the startbook. Number 61 is accepted in the startbook and declared star with a second premium. Also a star declaration for number 62. Number 63 is accepted in the startbook with a third premium. Number 64 accepted in the startbook with a third premium. And number 65 is accepted without a premium. Ja, en dat is een mooie rubriek. Driejarigen. Een tweede premie voor nummer 61, Nanneke de Drachten. En een tweede premie voor nummer 62, Ikke Sarah van Leijnen. En nog twee derde premies. Gaan we verder met de rubriek 6B. Rubriek 6B komt u maar binnen. Nummer 67 tot en met 72. En afwezig in deze rubriek blijven de nummers 71 en 73. Hoe is het? Gezellig met jou weer. Ja, heel erg. Ja, nou ineens wel.
Intussen staat opgesteld voor de jury nummer 67. Molly van de Anna Hoever. En Tjebbe Keertjerk. Eigenaar de Wit uit Heemskerk.
baan 3 kijken we nu naar nummer 68, Olga van de Bokkenbarm. Johannes Gebeert. Fokkeneigenaar Coronel Beetjes uit Heilo. En bij de Hengsvullers hebben we dus ook 2 eerste premies. Dat is voor nummer 6, Wiebe van de Zuidermeerhoeve, Friso Ketjalle, fokkeneigenaar mevrouw Linda Prins uit Zuidermeer. En nummer 12, Baas van de Ammerhoeve, en Oberan Keer Norbert, fokkeneigenaar J.R.M. de Wit uit Heemskerk. Dat was dus een eerste premie voor de nummer 6 en nummer 12. Dan hebben we de Merrygo's ook weer 2 eerste premies erbij. En dat is voor nummer 38, Ineke van de Hoge Geest. En Gosse Kitoyes, fokkeneigenaar mevrouw Bakkerschoon uit Akersloot. En nummer 39, Willemijn van der Blokland. En Waandel Keervelle, fokkeneigenaar Kees en Jet de Boer uit Hoorn. En deze 2 laatste zien we dus ook weer terug in de kampioenskeuring. De nummer 38 en 39 en ook de nummer 6 en de nummer 12.
En nummer 68, die zien we straks ook bedrukt. Gaan we verder met nummer 69. Namke DV. Een Jouwe Keertjerk. Ook het eigenaar. De Vriezer uit Kloetingen.
69 krijgen we zo meteen ook weer terug. Gaan we verder met nummer 70. Lia van Arendsburg. En Naneke Bente. Baggereigenaar de heer R. de Koning uit Beemster. We gaan naar de volgende opstelling. Dat we staan in de rubriek 6C. De nummer 74 tot en met 79. Nummer 74 tot en met 79.
De uitslag van nummer 70, een 3-jarige merrie die iets rijker in zijn rasuitstraling mag zijn, wel een voldoende verticale hals heeft. Zou in de bouw ook iets meer jeugdigheid kunnen tonen, is iets naar voren gebouwd. Heeft een iets stijl schouder, maar wel met een voldoende gesloten bovenlijn. De merrie is erg hellend in het kruis. Het beenwerk zou meer kwaliteit mogen tonen. En dit is wel een merrie die zich in de beweging dan weer wat opwaardeert. Heeft een ruime en een takmatige stap, is ook correct in de bewegingsafloop voor. In draf loopt hij wel iets op de voorhand, maar heeft voldoende ruimte en voldoende buiging. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek. Zonder premie. Number 70 is accepted in the startbook without a premium. Ja, dat was nummer 70 opgenomen in het stamboek. Er staat nu opgesteld nummer 72, Maribel. En Tjerdoke Deutschen. Fokker Aho uit Waddenooien, eigenaar Marinus MD Sint Maarten. Vooropstelling wachten we op nummers 74 tot en met 79. Nummer 72, de laatste van deze groep. Hierna gaan we weer ontstappen.
volgorde nummers 68, 72, 69, 67. De uitslag van de rubriek Stand B, de tweede groep via Veurenhoek. Hier Mary is terug voor Timering op de vierde plek. Mary met een hele luxe brandweerstraling, lichte hoofd-handafsluiting, goede lengte in de hand. Dat iets meer lengte in het voorbeen mogen hebben. De Mary die in de bovenlijn sterk is, met name de lenden zijn vrij strak, met een voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, zo iets royaler in de hoeken mogen zijn. In de stap is die voldoende ruim en zakmatig, is iets toonzedig in de voorbeenafloop. In de draf mist deze merk ook de oplichting, blijft ook iets strak in de bovenlijn, mist daardoor ook iets completter. En wel voldoende buiging in het achterbeen. Deze merk was opgenomen in het stamboek met een derde premie. Op derde plaats nummer 69, een hele langgelijnde merrie die de jeugdige uitstraling nog wat mist, dus ook iets recht in de bouw. Wel heel veel lengte in het voorbeen, ook voldoende in de bovenlijn, zou misschien iets sterker in de aansluiting op de lenden mogen zijn. Het kruis is erg helder. In het beenwerk zou die iets meer kwaliteit mogen hebben, dus ook zweep valt in het voorbeen. Merrie die heel goed stapt, een hele ruime en ontspannen stap laat zien, met een goed lichaamsgebruik. In draf is hij functioneel met een goed achterbeengebruik, zo iets meer oprichting en iets meer balans mogelijk. Deze merrie staat opgenomen in standen, dus een sterke plaats met een tweede premie, mede vanwege de goede stap. De tweede geplaatst nummer 72, een evenredig gebouwde merrie met veel drafluitstraling, een edelhoofd, verticale hals en veel behang. Een voldoende lengte in de hals, dus ook een grote met sterke bovenlijn.
Er fijn beenwerk met dat voldoende droog is. En dan is het breed vertoond in het achterbeen, dat is goed in het achterbeen. Merrie laat een voldoende ruime stap zien, ook met een goede start en voldoende activiteit. In de draf heeft hij veel buiging in het achterbeen, maakt ook veel ruimte. Dan gaan we iets meer lichaamsgebruik en ook iets meer balans mogen tonen. Voor deze merrie ook een opname in stamboek en een sterverklaring met de tweede premie. Dan ontrokken plaatsen in deze rubriek nummer 68. Een hele langsgeleide merrie met heel veel jeugduitstraling. Een opwaarts gebouwde merrie met heel veel net in het voorbeen. Ook de rest in de hals, zit over de licht, al op afsluiting. Voldoende vogellijst kan zien, op de lijn het iets meer de spier in vogel laten zien. Merrie beschikt over een heel hard en droog beenwerk, iets beter. In de stap laat je voldoende ruimte zien, ook op een goede start, dan zou ik actiever mogen doorstappen. De merrie die zich in de draf heel erg opwaardeert. De merrie beschikt over een opwaartse draf met heel veel balans en veel flessen. Kan goed schakelen met ook een ruim weg met een voorbeen. Dus de merrie wordt graag opgekomen stand en sterk klaar met het eerste premie. En daarna gefeliciteerd voor de tweede stap. En als het goed is, zien we de eerste premie weer terug in de kampioensvoorbereiding. Yeah, the result of category number 6B. 67 is accepted in the start book with a third premium. 68 is accepted in the start book and declared star with a first premium. Number 69 is declared star with a second premium. Number 70 is accepted in the start book without a premium. Number 71 is absent. And number 72 is accepted in the start book and declared star with a second premium.
dames en heren, ook zo'n podcast als deze kunnen we nooit zonder al onze sponsoren doen. Wilt u weten wie het allemaal zijn? Kijk achter in de catalogus en er staat een hele serie sponsoren. Ik zal ze niet allemaal voor u opnoemen, maar één wil ik nog wel even speciaal vermelden, dat is de heer Vrieling. Die Vrieling die altijd op onze vakdagen aanwezig is. Morgen af van de week moet hij nou weer naar Duitsland toe en waar moet hij al niet naartoe? Hij is altijd op pad, jaren achtereen. En we zijn heel blij dat deze man zich in zo inzet met zijn ontwikkeling voor het Friese paard. Ik wil nog even attent maken op het boek van Succes, geschreven door Jan Rijtsma. En dat beschrijft alles wat hij heeft meegemaakt met het Friese paard. Dit boek is vandaag verkrijgbaar voor een speciale prijs voor 2 tot 20 euro. En die staat bij de ingang van de manege.
Ja, dan hebben we baan 3 gekeken naar nummer 75. Mooi uit de grachten en die komt weer terug. Aanvatten met nummer 76, Maaike S. En Julius Lucas. Fokker PC van Noord-Erven. Eigenaar familie de Goede uit Bartburg.
bij de merkdoor is nog een eerste premie te melden. Dus nummer 48, Inte de Been, Timon Kejouwe, ook het eigenaar Esboer Edwarder. En die zien we ook in de kampioenskeuring weer terug. Inmiddels staat opgesteld nummer 78, Marit van de Zwarte Parels. En Epke Kizelle, ook een eigenaar, mevrouw Elbert, Iraki van Hol en de heer C.J. Dirk Hoorten.
Ja, nummer 78 zien we straks nog even terug. We gaan verder met nummer 79. Nina van den Domstede, de Mathies Geerteunus, Fokker mevrouw T. van Leeuwenrots Landbroek, eigenaar C. Lammers van Buren Lutteren. En dan willen we graag naar de vooropstelling. De deelnemers aan rubriek 7, nummers 80 tot en met 83. Dus de nummers 80 tot en met 83 graag naar de vooropstelling. En er wordt in deze baan op dit moment de laatste paard gekeurd van deze rubriek. Nummer 79, hierna gaan we weer rondstappen. Een van de mededelen voor de deelnemers aan rubriek 8 en 10. Deze zullen gekeurd worden in baan 2. Dus deelnemers aan rubriek 8 en rubriek 10, die gaan straks naar baan 2.
En ik ga alweer in deze rubriek terug op voorlopige kwaliteitsvolgorde. De nummer 75, 74, 79, 76, 78. De uitslag van de rubriek 6C. Alle 5 paarden terug voor primering. Op de 5e plek in deze rubriek is nummer 78. Een merrie met voldoende jeugduitstraling die iets gerekt is in de bouw, die ook iets horizontaal is in de hals. Wel voldoende lengte in de hals, mist wat nek. Heeft een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Merrie zou in het beenwerk iets meer kwaliteit mogen hebben. Is ook vrij stijl gecoat in het voorbeen. Zou iets royalere hoeven mogen hebben. Wel een merrie met een voldoende ruime stap, maar mist iets buiging in het achterbeen daarbij. In draf zou deze merrie toch iets meer oprichting mogen laten zien. Ook iets sneller in het achterbeen mogen zijn. Merrie draaft wel met voldoende souplesse. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie.
Dan nummer 76. Een merrie die iets langgelijnder mag zijn, ook iets driedelig aandoet. Wel een merrie met veel ras, een edelhoofd, ook een verticale hals met voldoende lengte. Deze merrie zou in de rug wel iets meer aansluiting mogen laten zien. Heeft wel voldoende lengte in het kruis. Beenwerk is van voldoende kwaliteit, is iets onderstandig in het voorbeen. Zou ook iets royaler in de hoeven mogen zijn. In de stap laat hij een iets korter pas zien, zou iets actiever mogen doortreden in de stap. Is ook iets toontredend in het linker voorbeen. In de draf laat hij een takmatige draf zien met voldoende buiging in het achterbeen, ook voldoende balans. Deze merrie wordt opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan als derde geplaatst nummer 79, een merrie die in zijn bouw iets vroegrijp aandoet. Is wel voldoende evenredig gebouwd. Merrie die in de rasuitstraling iets luxer mag zijn. Heeft wel een iets meer lengte in de hals mogen hebben. Heeft een voldoende bovenlijn, ook voldoende lengte in het kruis. Het beenwerk zou ook iets meer kwaliteit mogen hebben. Wel hele royale hoeven. Een merrie die in stap iets meer tak mag laten zien, ook iets actiever mag doorstappen. Wel een merrie die een netjes draf laat zien met een voldoende achterbeengebruik. Zou het voorbeen iets ruimer mogen wegzetten, maar heeft wel voldoende balans. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan op de tweede plek nummer 74. Een merrie met voldoende jeugd die iets neerwaarts gebouwd is, iets meer lengte in het voorbeen mag hebben. Wel een merrie met heel veel rasuitstraling, heel veel lengte in de hals, ook een hele royale schouder met een goede bovenlijn. Is iets kort in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit, zou wel iets royalere hoeven mogen hebben. Merrie stapt met voldoende kracht en voldoende ruimte. In de draf loopt deze merrie iets op de voorhand, maar heeft wel een goede buiging in het achterbeen. Heeft ook een direct aantredend achterbeen en voldoende balans en souplesse in de draf. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. En op kop geplaatst in deze rubriek nummer 75. Merrie met nog heel veel jeugduitstraling, wel voldoende in het ras. Heeft een lange hals, zou iets edeler in haar hoofd mogen zijn. Is verder iets naar voren gebouwd, maar wel evenredig gebouwd. Is voldoende in de bovenlijn. Deze merrie beschikt over heel hard en droog beenwerk. Is ook correct gesteld in het achterbeen. Merrie laat een voldoende ruime stap zien, waarbij ook voldoende lichaamsgebruik wordt getoond. In draf waardeert deze merrie zich wel op, heeft een goed achterbeengebruik met veel souplesse en heeft een lichtvoetige draf. Zou in de draf iets meer oprichting mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een 2e premie. Eigenaar gefeliciteerd. We zijn nog eerder klaar, dat is jammer. The result of category number 6C, number 74 is accepted in the stud book, declared star with a 2nd premium. Number 75 also declared star with a 2nd premium. Number 76 is accepted in the stud book with a 3rd premium. Number 77 is absent.
Number 78 is accepted in the stud book with a third premium. And number 79 is also accepted in the stud book with a third premium. En dan gaan we verder met rubriek 7 in maand 3. Premiekeuring voor 4 jaar en ouder. Stamboek met iets voor sterfverklaring. En dan gaan we als eerste de binnen nummer 80. We worden nog gemeld voor de deelnemers aan de rubriek 8 en 10. Deze worden gekeurd in baan 2. Dus als u in die rubriek zit, komt u naar de baan. We zijn bijna aan u toe. En u bent gekeuren met nummer 80. Fenna Laude van het Nijelok. En Nammo Keripke. Fokkerstal van het Nijelok uit Zwaagdijk. Eigenaar Bas Konijn Zwaagdijk Oost. Nou, er is voldoende capaciteit.
Ja, in baan 3 kijkt u naar deze Harry. Inmiddels 22 jaar oud. Die staat nog als een jongen goed in. Ja, 22 jaar oud. En we zien er straks nog een keer terugkomen. En dan gaan we verder met nummer 82. Jitske van de Bennevelder. Johannes Keer Alwin. Potter M. Schevers en H. Arning Winterswijk Kotten. Eigenaar mevrouw Marije van de Ben uit Kastrikken. Inmiddels zijn ze klaar in baan 2 met de veulens. En we willen graag de deelnemers aan rubriek 8 nu naar baan 2. Dus de deelnemers van rubriek 8 naar baan 2. En dat zijn de nummers 84, Joy van de Meekade. En nummer 85, Joopje van Merenstaten. En we willen ook graag direct naar baan 2 de deelnemers aan rubriek 10. Nummer 86, Vrouwtje C. En nummer 87, Anne-Reis van Lapinenburg.
nummer 84 Joy van de Meijkade. Nummer 85 Joukje van Werenstaten. Wordt op jullie gewacht in baan 2. Dus graag met spoed nu naar baan 2. Ja, en ook nummer 82 zien we zo weer terug. Gaan verder met nummer 83, Jaike K. En Hetteke Dries, pocket-eigenaar, de heer LTJ Koppers uit Spierberg. Nog slagpersoon van nummer 42, Mary Vullen. Ook deze had de eerste premie. Sophie van der Zomerdijk, Ubouw, Kip Abe. Eigenaar is Ed Wachtman.
weer terug in voorlopige kwaliteitsvolgorde, nummers 83, 82 en 80. 83, 82, 80. De uitslag van de rubriek 7. 4 jaar en oudere stamboekmerries. Een rubriek met heel veel leeftijdsverschillen. Op derde plek geplaatst nummer 80, een merrie van 22 jaar. Heel mooi dat zulke merries toch nog op de keuring komen en dat we ze terug kunnen zien. Een merrie die gezien de leeftijd nog heel veel duurzaamheid toont, in ieder geval voldoende. Die is... zou misschien in de rug nog wel iets sterker mogen. Maar een merrie die over heel droog beenwerk beschikt. Wel over een recht achterbeen. Die in stap en in draf de voldoende takt laat zien. Wel iets kort is en iets actiever zou mogen zijn. Maar gezien zijn leeftijd een heel goed bewaarde merrie. Dus vandaag een derde premie voor deze merrie. Ja. Dan op de tweede plek nummer 82, een grote, ramige, langgelijnde merrie met veel opzet. Ook een heel lang voorbeen wat iets onderstandig staat. Merrie met een voldoende bovenlijn, is wel iets hellend in het kruis. Merrie beschikt over een hele goede kwaliteit beenwerk, is hard en droog, hele royale hoeven. Verder ook correct gesteld. In de stap laat hij voldoende ruimte en tact zien en zou iets actiever door mogen stappen. In de draf zien we hetzelfde beeld, wel voldoende ruimte, maar zou iets meer activiteit in de draf mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag voorlopig ster verklaard. Bij een goede test kan hij ster worden. En dan op kop geplaatst nummer 83, een merrie die qua uitstraling wel iets meer rasuitstraling zou mogen hebben. Ook wel iets sierlijker in zijn belijning kan. Merrie met een voldoende lange hals, maar een erg horizontale hals. Is ook iets naar voren gebouwd. Wel een merrie met een goede bovenlijn. Is iets hellend in het kruis. Het beenwerk is van goede kwaliteit. Wel iets sabelbenig in het achterbeen. Dit is een merrie die zich in de beweging heel erg opwaardeert. Merrie laat een hele ruime en taktmatige stap zien met een goede activiteit. Ook in draf laat hij een goed achterbeengebruik zien. Loopt nog wel iets op de voorhand, maar heeft heel voldoende ruimte en een goede balans in de draf. Deze merrie wordt vandaag ster met een tweede premie. The result of category number 7, Startbook Mares for upgrading. Number 80 is a 22-year-old mare. She gets a third premium. Number 82
is a provisional star, so she has to do a good testing. And number 83 is declared star with a second premium. Goedemiddag is het al, heb ik begrepen. Ik wil mijn collega's hiernaast niet de gek uitsteken, maar het is toch wel heel mooi om deze rubriek te keuren. Twee kapitale mooie merries, 4 tot 6-jarige stermerries. De verschillen zijn in deze merries niet zo heel groot. De ene is iets sterker gebouwd dan de andere en iets opwaartser gebouwd. De andere die heeft wat meer rastloosheid. En de dracht we hebben ze eigenlijk gewoon in catalogus laten staan. Beide paarden worden uitgenodigd voor de centrale keuring en we vallen twee in de eerste premie. Gefeliciteerd! Ja, een hele mooie rubriek. Er is 2 uitnodigingen voor de centrale keuring van de tweede. Dat is een 100% score. Joyce van der Wijk aan de eerste premie en Joutje van Heerde staat er ook een eerste premie. En dan gaan we hier verder in 2 met rubriek 10. Ja, en dan gaan we nu naar de baan 2 verder met de divisie 10. Enige van Tromerries. Opgesteld door nummer 86, Groot PC. Een derde keer Anton. Fokker de eerste center met de van en uit naar de rit uit Heemskerk.
kampioenschappen. We gaan zo beginnen met een eremomentje. Want wij hebben als FOK-vereniging heel veel waardering voor de voorbrengers die iedere keer op iedere FOK-dag hun best doen. En zorgen dat de paarden er top voor staan en top in de ring verschijnen. Dus daar willen wij graag een beetje meer waarde aan geven. En wij hebben daarom in het leven geroepen de beste voorbrenger of aanjager van de dag. Dus wij willen daarvoor de voorbrengers en aanjagers een klein beetje in het zonnetje zetten. En hebben wij gekeken naar wie daar vandaag het beste beentje voor gezet heeft. En geef ik even het woord aan Sjaak. Ja, dat wordt je zelf ook kunnen doen. Nou, goedemiddag allemaal. We hebben gekozen voor een jonge voorbrenger van stal Heenswoude. En dat is Agian. Die van het jaar voor het eerst is. Dus laat hem maar naar voren komen. Ja, en dan meteen. Super gedaan bij de vogels vandaag. Dus gefeliciteerd met de prijs. Kijk. Ja, je moet die meiden even omdoen. Je krijgt het lint, maar we willen ook een ereronde van je. Allemaal even applaudisseren. Dat is een klein rondje. Ja, ik zou wel terug willen roepen voor nog een rondje, maar een beetje... Nee, weg is hij. Gaan we verder met het volgende onderdeel van dit middagprogramma. En dat is het beste sportpaard van de FOK-vereniging Noord- en Zuid-Holland. We zijn er eigenlijk 2, maar uiteindelijk blijft over Wiepke K. En we willen Wiepke K. graag in de ring.
Ja, dames en heren, we zijn nog even op zoek naar een sportpaard. Anouk Stappentelder die staat al in het rood, maar we zal nog even door moeten stappen om te zoeken waar Wiepke C is, of Wiepke K is gebleven. Ja, en hebben we haar gevonden. En dan kan ik alvast de predikant vertellen over Wiepke K. Er wordt gereden door de Amazone, maar Wiepke Duivenveld. Wiepke K is geboren in juni 2015. 15, een 8-jarige merrie. Vrolijk, ijverig, stoer en karaktervol. Kok en Els Kolo's fokken voor eigen gebruik regelmatig een veulentje. De moeder van Wiepke was een stersportmerrie van de Hengst Riepke en haar vader is de Hengst Tjalle. Wiepke heeft een oudere halfzus die het sportpredicaat ook al heeft. En nog een 4-jarige volle zus die dit jaar is beleerd voor de wagen. En die ook al een halfjaartje onder het zadel loopt. Ze is een sterke merrie die nooit opgeeft. Zelfs niet als het heel erg warm is. En dat hebben we dit jaar wel meegemaakt. Ze heeft altijd zin en is eerder soms iets te enthousiast. Wiepke is veelzijdig. Ze loopt in het enkelspan, in het dubbelspan, samen met haar grote zus Iske C. Iske K. Kok rijdt regelmatig mee in de menles, waar afwisselend dressuur en vaardigheid gereden wordt. Verder gaat ze voor de wagen mee op buitenrit, over de weg of door het bos. En het is een mooi span regelmatig te vinden bij het ringsteken hier in de omgeving. Vanaf dat Wiepke zadelmak is, rijdt Marieke Duineveld dressuur met haar. Soms is ze zo ijverig dat het wat spanning in de proefjes oplevert. Maar vaker laat ze zich van de beste kant zien. En zo zijn ze dan ook inmiddels bijna klaar om set 2 te gaan starten. Naast de individuele dressuur is Wiepke vorig jaar ook koppaard geweest van het set 4-tal van Team Lisse. Wat mee heeft gedaan aan de NK Friesen in Ermelo. Hopelijk kunnen we nog jarenlang genieten onder het zadel en voor de wagen. En Marieke, je mag je hier wel even opstellen als je wil. Ja, sorry. Af en toe krijg ik die microfoon aan. Ik kan niet echt helpen, maar... En dan willen we graag dat de hengstveulens zich klaarmaken voor de kampioenskeuring. Waar is Kok? Kok even in de uitgestrekte vraag.
wordt. Er wordt bloemen en ja, er moet ook Een een lintje lintje aan. Dat gaan de dametjes niet redden, denk ik, daarboven. Maar die meneer die krijgt me er vast wel op. Nee, niet. Oké, allebei van harte gefeliciteerd met deze bijzondere prijs. Allemaal een applaus graag voor deze combinatie. En we hopen jullie nog lang te zien op de wedstrijdvelden. En ik hoop dat je enorm blijft genieten van deze superwerrie. Even een fotootje. Ja. En dan zou ik zeggen, maak er nog een prachtige ereronde van. Hartelijk dank dat je hier was. Gefeliciteerd met deze prijs. En graag tot weerziens. Dankjewel. Gaan we verder met het volgende onderdeel. En daarvoor hebben we een speciale rubriek in het leven geroepen. De prijs voor het beste vullen uit een vullenboek of stamboekmerrie. En er waren een hele serie die daar voor de werking kwamen. Maar als beste is naar voren gekomen nummer 6. Het Wiebe van de Zuidermeerhoeve. Kom maar in de baan. Ja, nummer 6. Wiebe van de Zuidermeerhoeve. Friso uit het Schaller. En ik wil graag het woord geven aan de heer Jan Hellings, die een toelichting zal geven op deze nominatie. Ja, dankjewel. Nou, nummer 6, dat is sinds dit jaar een nieuwe procedure. Dus de veulens uit een veulenboek of stamboekmerrie, mijn eerste premie, krijgen extra attentie. We hebben dit vullen gekeurd, de nummer 6 van de morgen. Vullen dat goed in het rastype staat, ook modern gebouwd is. Met name in de beweging viel die positief op, een hele goede stap, mooi vlijtig, veel souplesse en ruimte erin. En ook in een draf klimt hij er mooi in, sterk achterbeen, dus een terechte attentie voor dit vullen. Dankjewel. Dankjewel Jan. En ook hier een speciale prijs voor die we dit jaar op alle fokdagen uitreiken aan het beste veulen uit een stamboekmerrie.
En Dan willen we graag de eigenaar of de fokker, de eigenaar van dit veulen, ook even in de baan, even voor de foto. Kom graag even snel deze kant op. Ja, zie je wel, dat gaat altijd. Ja, zeker, inderdaad. Even voor de foto. Een heel mooi initiatief om deze rubriek in het leven te roepen. Dan kun je als fokker zelf je stamboekmerrie gebruiken om hier een heel speciaal mooi veulen te presenteren. Ja, en dan gaan we nog weer een rondje doen. Ja, simply the best. voorgebouwd houden, recht bewegen houden. Ja, en dan kom je weer door. Gaat over die terecht. En dan nog een eigen wijsbehouden. Het beste hengstveulen. En daarvoor verwachten we de nummers 6, 12 en 15. Dus nummer 6 komt ook voor de volgende rubriek weer in aanmerking. Ja, we willen graag alle drie de hengsveulens in catalogus volgorde nu de baan in. En dan mag nummer 6 even zijn linkje afdoen. Want we gaan nu eerst voor het podcastkampioenschap. Voor de hengsveulens. De procedure is dat we alle drie 1 rondje stappen, dan verlaten we de baan en dan komt nummer 6 als eerste individueel in draf weer binnen. 1 rondje, verlaat de baan. Gaan we door met de volgende. Ja, en we hebben maar 3 deelnemers, dus we willen ook graag de merrieveulens, dat die zich nu al klaarmaken, zodat we die gelijk hierna kunnen gaan keuren.
Hengsveulen nummer 15. Wals van de Hargerweg. Er wordt met smart op je gewacht. Ja, en dit duurt allemaal een beetje lang, daarom willen we graag naar de Merrieveulens zeggen. Is er ook al die je melden? Dan zullen we straks gelijk door. We wachten nog maximaal 2 minuten op nummer 15. Anders gaan we beginnen met nummer 6 en nummer 12. Nummer 15 van de heer Kooijman. Nu deze kant op. Ja, en nummer 15 is in aantocht. En dat betekent dat jullie nog een extra rondje gaan stappen. Nou, deelnemers houden er rekening mee dat we iets voorlopen op het programma. Dus past u zich ook een beetje aan wat hier in de ring gebeurt. Ja, en dus willen we graag de Merrieveulens. U weet zelf wel welke daarvoor in aanmerking komen. Komt u ook vast naar de vooropstelling? Want we zijn ook binnen 5 minuten aan u toe. Ja, nummer 6 even doorstappen, 12 doorstappen en mag 15 aansluiten. 1 rondje stappen nog. Daarna allemaal de baan uit en dan beginnen we met nummer 6, individueel in de RAF. Merrieveulens komt u naar de vooropstelling, de nummer 38, 39, 42 en 52.
De nummer 12 en 15 laten de baan. En we laten het los laten naar gelijk in de grap. Een hele ronde. Hey. Dankjewel. Nummer 12. Waars van Aanhoeven. Dankjewel. En dan krijgen we nu nummer 15, Walt van de Aardigheid. Met onze topvoorbrenger van de dag. Jan. En dan mogen ze alle drie weer in de stap binnenkomen. En dan gaat de jury ons straks vertellen welke tweede baan mogen verlaten. En welke het beste hengstveulen van vandaag is. Ja, kom maar weer nummer 6 op kop. Dan nummer 12 en dan nummer 15. En dan geef ik het woord aan Jan Hellings. Dat is weer degene die het kwaaie woord mag spreken voor de twee die de baan mogen verlaten. Jan, veel succes daarmee. Ja, dankjewel. 3 hengstesvullers in de baan. Koppel op nummer 6. Vullen dat goed in het rastype staat. Mocht misschien iets meer luxe in hebben. Correct gebouwd. Ook, hij valt op met een vlijtige stap. Mooi tak erin, goede ruimte erin, veel souplesse. Ook in de draf zet hij goed aan. Hij vertrekt altijd mooi opwaarts. Goed achterbeen erbij. Dan de tweede paar, vullen nummer 12. Ook modern gebouwd, lang gelijnd. Goede bovenlijn erin. Kon in een stap misschien nog net iets meer souplesse tonen. Maar ook in de draf waardeerde deze op veel ruimte erin. Goede tak erin. Dan nummer 15. Paard met een heel mooie voorhand, lange hals erop, mooi verticaal gesteld. Ook in de bouw lang gelijnd. De stap heel makkelijk, actief stappend. En ook in de draf veel ruimte en mooi achterbeengebruik. Dus dan moeten we nu een kampioen uitzoeken. We zoeken dan altijd het vullen met het meest compleet is qua ras, bouw, beenwerk en de bewegingen. En voor ons vandaag is dat nummer 15. Proficiat.
prijs worden. Aangeboden door het Tweespan. En door Primeval multivitaminen. Ja, en dan staat hier de beste Henkscholen van deze keuring. De kampioen Henkscholen. Wals van de Harderweg. En de jonge Ouwer uit de Driesmerrie. Fokkeregenaar de heer Kooijman uit Schorel. Van harte gefeliciteerd met dit Scholen. Ja, we moesten er even op wachten, maar het was wachten waard. Nummer 15, de beste. Ja, tevreden met deze? Ja, goed tevreden. Beter kan het ook niet, hè, om te beginnen. Nee, maar dat is denk ik met iedereen zo. Maar op het moment dat dit gebeurt, dan is het toch weer een hele beleving. Zeker weten. Ja. Nou, ik ben heel blij. Heel blij, heel mooi. Oh, ja, en die felicitaties horen er ook bij. En dan zijn we denk ik klaar voor een ereronde. En er hoort ook nog een bloemetje bij. Ja, denk even om de mensen in de baan. En zei je allemaal, laat hem maar los. En dan een ereronde met een applaus van het publiek. Een heel mooi dravend Henkscholen kampioenswaardig. En hij mag nu de baan verlaten. En dan willen we graag de Merrie Veulens. Dan hebben we een viertal Merrie Veulens. De nummers 38, 39, 42 en 52.
we wachten op nummer 39. Nee, die is er niet. Ik denk dat we de andere kant van de rond gaan lopen. Ja, en dan hebben we hier in de baan nummer 38, 39, 48 en 52. 38 het Ineke van de Hoge Zee. Nummer 2 van de Hoge Zee, de Possen. Toejes. Ook rijden met mevrouw Maximoor. Ja, doe ik wel. Dan gaan we bij de teller. En dan kun je hier de boer door. En dan hebben we volgens nummer 48. Dat is Imke de Wee uit van de Wiskoever. Het is een team uit de Jouwen, eigenaar de boer uit Warder. En nummer 52, Imke van Aardigeweg. En Tiede uit de Wende van Kooiman uit Voorl. En dan hebben we nu in de waan nummer 68. Een mooi gebouwd Heulen, mooi dravend. En de merrie denk ik ook van doe mijn best even. Dankjewel, krijgen we nummer 39. Willemijn van der Bloklaan. Willemijn van der Bloklaan, een jonge Waander uit de Felle Moeder. Fokkereigenaar Kees de Boer uit Hoorn.
Dankjewel. En dan krijgen we nu nummer 48. Imte de B. Een teamen uit een jouwe moeder. Fokkereigenaar S. de Boer uit Warder. Dankjewel. En dan hebben we er nog één te gaan, nummer 52. Yveske van de Hargerweg. Een tiende uit de Bentemoeder. Fokkereigenaar de heer Kooijman uit Schoorl. Ja, en dan mogen ze alle vier weer terugkomen. Oké, het beste merrieveulen. We hebben hier 4 veulens in de baan. Het zijn alle 4 mooie rassige veulens. Veel rasuitstraling. Ook correct gebouwd, mooi lang gelijnd. De stap zijn allemaal actief en ook goede ruimte erin. Vandaag voor de kampioen heeft eigenlijk het verschil gemaakt in het draf. Het veulen met het, naar onze mening, het veulen met de beste achterbeen, meeste balans erin, wordt vandaag kampioen. En dat is nummer 38. Eigenaar, gefeliciteerd.
Gezien er geen enters en twelters deelnemen aan de jeugdkampioen, wordt het Veulen ook meteen jeugdkampioen. Proficiat. Dankjewel. De laatste 30. Merrie Veulen kampioen. En dat houdt vandaag ook in dat je gelijk jeugdkampioen bent hier op de Fokdag. Ik zeg, stel je even op hier voor het publiek. Ja, de eigenaar er gelijk maar bij. Ja, en zo'n dilemma, die is de eigenaar en dan zorgt ervoor. Dat komt allemaal nog mee. Ja, en dan doen we eerst de prijs voor het beste Merrie Veulen. Daar hoort ook de prijs en de link erbij. En de prijs wordt ook aangeboden door Fruitval en door het Tweespan. Ja, die kan ik wel door. Dat kan ik voor paarden doen. De bloemen en de vrienden. Ook hier gaan we eerst even de foto van maken voor de overgaan tot het jeugdkampioenschap. En iedereen is er met druk mee met alle foto's. En het is gelukt en dan blijven we even staan. Blijf even staan hier. Hallo, hallo, hallo. Hallo, even staan blijven. Hallo. Ja, want op zo'n Fokdag dan loopt dat soms zo. Dan heb je en het Veulenkampioen en je hebt ook de jeugdkampioen. En dat gaat in dit geval samen. Dus deze is inderdaad ook het jeugdkampioen van de Fokdag Noord- en Zuid-Holland. En de prijs gesponsord, een heel mooi wandbord door de heer Vrieling, hier ook weer op deze Fokdag aanwezig. Een heel mooi wandbord, een mooi Fries paard. En nog even een eentje op de foto. Cheese. Ja, het is ook gelukt. En ja, jeugdkampioen en Veulenkampioen. Dus worden 2 herenrondes. Ja, 2 herenrondes, we doen het niet voor minder. Dat zal ik me niet herhalen.
Ja, dames en heren, deze zien we straks nog een keer terug. En ook de jeugdkampioen die doet mee van het algemeen voetbalkampioenschap. Dankjewel. En dan gaan we deze naadloos over tot het kampioenschap 3-jarige merries. Helaas was deze rubriek niet erg druk bezet. Eén merrie, maar wel een hele mooie. En dat is nummer 68, Olga van de Bokkenvarm. Nummer 68, Olga van de Bokkenvarm. Ja, handen. Een beertmoeder. De jury gaat haar nog een keer bekijken. De volgende, maar dit is de enige merrie die hiervoor in aanmerking komt. Stel je even op hier voor het publiek. En dan geef ik graag het woord aan de heer Helix. Ja, dankjewel. Nou, de keuze is niet zo heel moeilijk. Dit is een paard dat goed in het rastype staat, mooie voorhand. Heeft ook een jeugdige opdruk, wat we graag zien. Correct gebouwd, mooi opwaarts gebouwd, goede bovenlijn erin, lengte in het lichaam. Beenwerk, goede kwaliteit, ook de stap is actief. En eraf veel ruimte, mooi opwaarts. Als hij dan net even terugkomt, komt hij mooi in balans. Dus een terechte kampioen bij de 3-jarige eigenaar, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Buiten dat dit dus de kampioen 3-jarige merries hier op de Fokdag is, hebben we voor deze merrie nog een prijs beschikbaar. Dit is namelijk de merrie, de best gefokte merrie door een lid die nu lid is en die hem nog in bezit heeft. En dat zijn de Cor en Nelbeetjes uit Hello. Jullie krijgen alsnog ook de prijs voor de
best fokkerijstimulering. Oh. Oh, maar, oh, Maddie. Kijk, daar sta je als kampioen driejarige. Een hele mooie merrie, ook een hele best bewegende merrie. En dat willen we vanuit de fokkerij dan ook nog meer stimuleren. En u krijgt ook het enorme grote wisselbeker. Let wel, het is een wisselbeker, dus hij moet volgend jaar weer naar de volgende. Ja, Arie, en daar mag ik Leentje ook nog even aan. Ja, je zult het maar winnen. Dan kom je handen en benen tekort. Ja, we blijven nog even staan, nog één keer op de foto. Nog eentje. Heel mooi. En dan de eigenaar zich een beetje in veiligheid brengen. Dan zou ik zeggen van Stan, maak er een mooie ronde van. En geef een applaus mee, dames en heren. Van Velden bewegen de mooie merrie. Je mag straks nog een keer het algemeen kampioen. Ja, en dan gaan we door met het kampioenschap 4 jaar in Algeventis. Daarvan krijgen we terug nummer 84, 86 en 87. We zouden normaal ook nummer 85 nog zien, maar die is helaas kreupel van de vrachtauto gekomen en die gaan we niet meer presenteren. Dus blijft er bij nummer 84, 86 en 87.
paarden hebben we hier. 84. Joy van de Meijkade. 85. Oh nee, die komt niet. 86 en 87. 86 is Vrouwtje C, een kroonmerrie. En 87 Amarens van Lappinenburg, eveneens een kroonmerrie. Ja, 1 rondje was genoeg, maar ach. Nummer 84 zo binnen blijven. 86 en 87 even de baan verlaten. Er staat hier op het veld nummer 84, Joy van de Meijkade, een tiende uit een 4, eigenaar Willem uit Heerenveen. Dan gelijk maar 1 rondje in de dag. Dankjewel. En mag zich nu hier opstellen nummer 86. Ja, standaard waait een beetje. Nummer 86, Vrouwtje C. En Norbert uit Randelmodder. Fokker de heer Sent uit Netterden en eigenaar J.M. de Wit uit Heemsterren. Ja, laat maar nu doen. En dan ook 1 rondje in de rat. Dankjewel. Dan krijgen we als laatste nummer 87. 87 is Amarens van Lappinenburg. Kroonmerrie.
Een Maurits Moeder. Eigenaar een boot en boot uit Hillegom. En laten we kijken wie hij net zo kan draven als dat hij vanmorgen deed. En ook vooral super bewegend. Ik kan deze keuze helaas niet maken, maar ik ga straks heel snel. Ik kan het wel proberen, Anouk, maar. Nou, geef ik het woord aan Jan Hellings. En ze zijn het toch altijd eens hier met z'n drieën. Ja. We water samen. Het zijn ook 3 klassenpaarden. Allemaal al 3 goed een grastype. De verschillen zijn klein. Ook lang gelijnde paarden, hier en daar op dit dak. De eentje wat sterker in de rug, de andere komt iets karakter in het kruisligging. De stap is ook een stuk bepalend, hebben we ook meegenomen. Daar hebben we een heel goed stappend paard, met een beste draf, goed opwaarts. Er is er nog een andere die met de draf nog beter is, mooier opwaarts, nog krachtiger in de achtergrond, maar die ziet beperkt in de stap. De reservekampioen gaat naar een paard dat goed in trastype staat, correct gebouwd is, ook hele beste draf heeft, dat is nummer 87. Proficiat. En dan blijven 2 paarden over. Daar is 1 de kampioen van en de kampioen wordt een paard dat ook toch het meest complete is. Best stappend, goed dravend, correct gebouwd, ook goed type. En dat is voor ons vandaag nummer 84. Proficiat.
Ja, daar staan we dan met twee hele mooie paarden. Super bewegen. De reservekampioen. Oh ja jongens, jullie moeten eigenlijk even wat laten wisselen. Hè. De kampioen mag... Andere lens erop. Ik ga wel ver weg staan. Even op een goede volgorde zetten. De kampioen die moet maar vooraan. Hele mooie wedding, nummer 84, Joy van de Meijkade. Eigenaren, komt alsjeblieft deze kant op. Oh, jullie zijn er allemaal. Oké, dan gaan we Willem Lokhorst in deze heen. Ja, de kampioen van 4 jaar en oudere wedding. En dan hebben we als reservekampioen. Nummer 87 reservekampioen Amarent van Lambineburg. En Johannes uit de Maurus. Fokkers, hier een boot en boot. En hoe bevalt dat nu? Je moet de hele dag je mond houden, maar je mag toch een heel woordje doen. Dat is zo geweldig dat het reservekampioen. Ja, nou ontzettend mooi om dat mee te maken op een andere manier. En ook alle complimenten aan Stal de Meske voor het trainen van onze topper. Ja. Ja, ze kunnen het en ze hebben het gedaan. Van harte gefeliciteerd. Ja, John heeft een beetje moeilijk mee dat hij de hele dag zijn mond moet houden. Maar ja, dan neem ik dat gewoon over en ja, ik kan mijn mond ook niet altijd houden. Dus we hebben hier twee mooie banen staan, de kampioen en de reservekampioen. De nummers 84 en 87. Als de foto's gemaakt zijn. Ingrid, ben je... Ja, dan wil ik de eigenaar vragen een stapje terug te doen. Zodat we veilig de eerste ronde kunnen gaan maken. Die Willem houdt zijn mond nooit, die blijft praten. Even aan de kant graag. Edwin, laat hem maar lopen. Ja, dames en heren, nog 1 minuut te gaan.
En dan zal alles op zijn plaats vallen. Het algemeen kampioenschap. En daarvoor krijgen we terug de nummers 38, 68, 84 en 87. Komt u alstublieft met uw paard naar de baan. Dus de nummers 38, 68, 84 en 87. Ja, en namens de stamboek hebben we hier straks aanwezig van de prijs uit te reiken. De heer Sietse de Boer, jarenlang actief geweest bij ons in het stamboek door. En is nu nog bezig als gouverneur van het stamboek. Als ambassadeur, het gouverneur is een ander soort bedrijf. Ambassadeur van het stamboek, Sietse de Boer zal straks de kampioenslid eruit reiken. Ja, en dan wil ik graag de nummers 38, 68, 84 en 87 naar de baan. We zullen het nog niet meemaken, hè, dat het nu op het volmaansjubileum wat gaat gebeuren. Geweldige dag gehad, mooi droog gebleven, ondanks alle weerswaarschuwingen die we gehad hebben. Een geweldige dag, maar we moeten er nu een eind aan gaan breien, want het gaat steeds dreigender worden. Ja, kom maar 38 voorop. Schitterende merriegolen. Weer begeleid door onze topvoorbrenger van vandaag. Jan, je mag het weer doen, hè? We laten ze ook allemaal weer een rondje stappen. En als het rondje voorbij is, dan gaan we allemaal even de baan uit. En daarna gaan we 1 keer in draf een presentatie geven individueel. En daarna zal de jury een keuze moeten maken wie de fokdagkampioen wordt van de fokvereniging Noord en Zuid-Holland. Ja, Jan, dan mag je hem loslaten en dan 1 rondje in de raf. Super bewegend geworden. Ja, die mag je even heel laten kijken. Ja, die gaat de moeder erop, haar moeder erop zoeken.
87. Amarens van Lapinenburg. Stappen. Ja, komen we maar in aangegaan. Laten we even stappen. En dan geef ik het dus het microfoon de heer Alex. En die gaat even bekendmaken wie de kampioen en de reservekampioen wordt. Ja, dankjewel. Nou, we hebben hier 4 goede paarden terug. Het vulletje, Merrie kampioen, Merrie Vulle kampioen, jeugdkampioen. De 3-jarige, mooie moderne jeugdige Merrie. Dan de oudere paarden bij de 84, sterk paard, goed stappend. Dan de 87, hele rassige Merrie met een goede draf. Ja, we nemen toch weer elke ronde mee. Ook nu de laatste ronde waren hier en daar toch weer een paar verschillen. En die gaan we dan toch ook meenemen. Voor ons vandaag de reservekampioen. Dat is een paard met heel goed ras, lang gelijnd. Vlotte stap en ook een mooie opwaartse draf. Dat is nummer 87. Proficiat. En de kampioen. Voor ons dan het paard dat het meest compleet is. Goed rassig, rastype. Goed gebouwd. Vlot stappend, sterk stappend. En ook een draf met veel vermogen. En dat is nummer 84. Proficiat. Jan, dankjewel. We hebben er toch weer de oudere paarden die het hier hebben gewonnen van de wat jeugdige paarden. Algemeen kampioen nummer 84, Joy van der Wijkade. En Willem, de eerste keer dat jij hier de kampioen hebt. Tweede keer, zegt hij. Ja, nummer 84, Joy van der Wijkade. Een tied uit een pier van Willem Lokhorst uit Ederveen. Reservekampioen nummer 87. Nummer 87, Amarens van Lapinenburg. En Johannes uit Mauritsmerrie. Van de heren Boot uit Hillegom. Ja, top hè, nu sta je hier weer. En de reservekampioen ook nog. Super bewegende paarden. Toppaarden. Applaus voor deze kampioen en de reservekampioen. Een hele mooie vandaag hier gehad in Oud-Kaspel.
Een prima organisatie die hier vandaag weer is neergezet. En ik hoop dat we met z'n allen genoten hebben van deze prachtige paarden. De nummer 84, Joy van de Wijkaarden. En nummer 87 als reservekampioen. Ik zou zeggen, geef het nog één keer voor de organisatie ook een enorm applaus. Ze hebben het verdiend. Dan gaan we zo meteen afsluiten met een geweldige ereronde. En ik heb het met Edwin erover gehad, we gaan 2 rondjes ereronde doen. En als ik dan een adem over heeft, dan gaan we er ook nog een derde bij doen. Gaan we door. En geef een applaus mee, dames en heren. 2 geweldige families. Voor de kampioen en de reservekampioen. Geef er nog een applaus mee. Bestuur van de vakvereniging, hartelijk dank voor de organisatie van deze dag. En we komen graag volgend jaar weer terug als we weer beginnen aan een nieuwe dag. Dank u wel en tot ziens.